Goeiedag, Jean-Marc Triplet. Ik ben coach in Quantum Leadership. Ik kan de transitie in mijn leven introduceren. Hoe kan ik de transitie in mijn leven of in mijn beroep introduceren? Nou, de transitie, dat betekent waar ik nu ben, het is niet meer goed. Mijn wereld is te klein geworden, of ik kan niet verder. En dan ga ik onderweg. Ik ga de weg van de held of de heldin. Ik ga onderweg, ik ga verder. Hoe kan ik in deze transitie creëren? Hoe kan ik het sturen? Hoe kan ik het leiden? De eerste stap is duidelijk, ik moet een nieuwe richting. Ik moet voor mezelf een nieuwe richting, nieuwe zingeving, iets wat ik wil bereiken, hoe dan ook. Een gevoel, dat kan ook. Ik moet een richting bepalen en ik moet dat onderzoeken. Welke richting is de goede? Wat wil ik eigenlijk? En er is geen andere weg dan uitproberen. Ik moet onderweg gaan en na 2, 3 stappen, of 4 of 5, kan ik kijken, ik ben goed onderweg. Dat is de nieuwe richting die ik mijn leven wil laten komen. Of na 3, 4 stappen, dat kan zijn, nee, dat is het niet. Dan weet ik het. Dan moet ik naar een andere weg nemen. Maar ik ben verder. Het is geen mislukking. Ja, bijvoorbeeld voor mijn bedrijf, vorig jaar, ik heb een website gedaan, 2 maanden. En na 2 maanden heb ik gezegd, nee, dat is het niet. Ik ga een nieuwe doen. Dan heb ik een andere gedaan en na 1 maand, nee, de eerste was goed. En dat is door het uitproberen kan ik verder. Soms heb ik het inzicht, soms heb ik het duidelijk, omdat ik op 1 lijn met mezelf sta. Maar soms weet ik niet, hoe moet ik het concreet doen. Dus de nieuwe richting. En als ik de nieuwe richting ga, dan ga ik ook nieuwe gewoonten in mijn leven introduceren. In mijn privéleven of in mijn werk. En hoe kan ik nieuwe gewoonten creëren? Nou, door sleutelkwaliteit in mij te ontwikkelen. Als ik iets wil veranderen, een nieuwe gewoonte creëren in mijn leven, dan is het leven wat conservatief. Ik ga sporten, ik ga anders eten, etc. Nou, dan de wijze waarop ik nu leef zegt nee, je blijft zoals je bent. Dus om deze nieuwe gewoonte te kunnen laten komen in mijn leven, moet ik me baseren op eigenschappen, kwaliteit in mij. Deze 3 kwaliteiten die voor mij heel belangrijk zijn voor deze transitie, dat is de rust, de innerlijke rust. Dat de dingen vloeiend komen in mijn leven en het eenvoudigheid. Deze innerlijke rust betekent niet passief zijn, afwachten, betekent dat op een lijn zijn. Ik kan innerlijk in rust zijn in een situatie die wat spanning heeft. En ik blijf in de rust. En dan kan ik contact maken met mijn innerlijke waarde, met mijn innerlijke kompas. En de tweede punt kan ik niet te lang hier in deze video, dat is niet het punt van deze video, maar we kunnen bewust maken dat het leven vloeibaarder wordt in ons leven. In ons leven, in ons werk, in alle aspecten van ons leven. Is er vloeibaarheid. Dat is het rivier van het leven varen. Het is mogelijk. Met het mentaal een beetje opzij, etc. Maar dat is een kwaliteit. En daar kan je ook aandacht hebben. Hoe kunnen die dingen vloeibaarder in mijn leven komen? En eenvoud, dat is eenvoud in mijn uitdrukkingen. Wat ga ik uitdrukken in mijn leven? Privaat of in mijn werk? Oh, dat is gecompliceerd, etc. Dat is voor mij een teken als het gecompliceerd is, dat het nog niet op een lijn is. En als wij, jij en ik, in de transitie zijn er nog aspecten in ons leven, privé of niet, die wat gecompliceerd zijn. Als het niet het geval was, dan blijf ik waar ik ben. Ik heb daar geen transitie nodig. Dan alles is oké. Dus de transitie is een teken dat bepaalde dingen nog niet in eenvoud zijn in mijn leven. En dat is ook voor mij het geval. Deze 3 kwaliteiten moet ik voeden, regelmatig in contact komen met de stilte in mij, in contact komen met de leren in mij. Quantum leren of leren.
Als ik mediteer of andere benadering wat je kent, de stilte. In deze stilte worden deze drie kwaliteiten gevoed. Deze drie kwaliteiten gaan mijn nieuwe gewoonte ondersteunen, vormen, sterken. En deze nieuwe gewoonte gaan de transitie vormgeven in mijn leven. En als je dat, je kan nog een stukje verder dan de leren en de stilte, je kan ook een intentie in deze stilte en deze leren geven om jouw leven vloeibaarder te maken. Als je deze video fijn hebt gevonden, graag delen of je kan je aan mijn kanaal abonneren. Dankjewel voor het meekijken en tot een andere keer.